Als je moe bent, als je oud bent, als je miserig en rillerig en koud bent. Als je man weer met een juffrouw op de pier zit en de echtelijke liefde je tot hier zit. De musical Heerlijk Duurt Het Langst gaat over Marjan en Ido, die zijn getrouwd. Ik ben Marjan, Ido wordt gespeeld door Christatus. En mijn man vindt het thuis blijkbaar niet genoeg, dus die begint een affaire met de secretaresse. En dat pik ik niet. Ido gaat vreemd met zijn secretaresse. En hun dochter heeft een uiteindelijk heel veel relaties en eindigt met een Turkse jongen. Die wil naar Turkije. Allemaal problemen die in een gezin nu nog steeds, eigenlijk anno 2014, ook zouden kunnen voorkomen. En mijn aandeel binnen dit verhaal is dat ik de rol van Kees de Kruidenier speel. Het is een bijrol die eigenlijk de plot een beetje voedt. Ik ben de buurman die het slachtoffer troost. Zij die wordt bedrogen. Maar ik vind haar ook wel heel erg leuk. En ik zie mijn kans schoon om wat dichter bij haar te komen. De lat ligt nogal hoog voor deze rol, want hij is niet door de minste gespeeld. Connie Stewart, Jasper de Jong, Jenny Arian. No pressure. Maar ja, ik vind het wel te gek. Ik heb altijd al Annie Hemmig Schmid willen doen en ik mag eindelijk Annie Hemmig Schmid doen. Ja. Ik vind bijna iedere zin een persoonlijke uitdaging. Maar dit heb ik bij alle voorstellingen hoor. Het is, ik heb sowieso iets, als ik aan iets begin, is het alsof ik helemaal van de grond af alles weer opnieuw moet opbouwen. Maar natuurlijk toch het zingen. Ik ben in wezen ben ik acteur. En ik krijg nu twee beroemde nummers ook nog te zingen. Dus dat vind ik wel een uitdaging. Om Kees, het is maar tijden. Zal wel weer overgaan. Kom Kees, bekijk het kalmpjes aan. Rotzooi is onvermijdelijk, laat ze de gang maar gaan. Het waait weer voorbij geleidelijk aan. Ik moet heel vrouwelijk zijn en girly en vind ik soms wel lastig. Ik kan beter lomp en vrouwelijk zijn dan dat het girly en vrouw moet zijn. Dus dat zou sowieso een uitdaging zijn. En ik voel me ook niet geïntimideerd, maar ik vind het wel echt te gek dat ik met zoveel mensen om me heen mag werken die ik heel erg bewonder om hun kunnen. Dat ik denk van ja, dan moet je jezelf op een hoger level gaan zetten qua spelen. Donkere dagen, pokken en plagen, tegenspoed. Ik vind het leuk om een rol te spelen met een kantje eraan. Probeer ik altijd wel te zoeken, want dan heb je ook iets om tegen te spelen. En ja, dat zit in deze rol ook, dus ik verheug me zeer. Annie Hemmig Schmid had iets laagdrempeligs, maar was ondertussen zo slim geschreven dat het voor alle lagen van de bevolking op een manier te vatten was. Als iemand zoiets bijzonders kan schrijven samen met Harry Bannink, dat het anno 50 jaar later nog steeds zo oud, ja, wat is het, hedendaags is, dan is het wel heel knap. Het is bijna een beetje Shakespeareaans dat nog steeds nu gespeeld wordt, omdat het nog steeds naar nu getrokken kan worden. Ik denk van, nou, dan is het voor iedereen, ja. Het zijn fantastische nummers en het is echt een leuke avond uit. Want behalve dat de thematiek misschien zwaar lijkt, mensen die uit elkaar gaan, en is het ook heel grappig. De herkenning is heel grappig, want de herkenning waarom mensen op een gegeven moment genoeg van elkaar hebben, is behalve confronterend ook vaak heel geestig. Rotzooi is onvermijdelijk, laat ze de gang maar gaan. Waait weer voorbij geleidelijk aan. Volgende week begin ik met het repeteren voor 50 tinten. Dat gaan we nog een maandje spelen en dan heb ik eventjes vrij. En dan ga ik de Jantjes weer doen, waar ik heel veel zin in heb. En dan door in Heerlijk Duurt Het Langst. Daarvoor ga ik de musical De Jantjes spelen. Dus dat is in het najaar. En meteen aansluitend ga ik Heerlijk Duurt Het Langst doen. Dus ik mag flink aan de bak, maar dat vind ik ontzettend leuk. Ik heb 8 maanden niks. Ja, dat is lang geleden dat ik 8 maanden niks heb. Maar ik vind het in eerste instantie wel lekker, want ik heb best wel veel en hard gewerkt de afgelopen jaren. Maar ik ga ervan uit dat er nog wel iets komt her en der. Maar wat mij betreft dat we morgen met de repetities kunnen beginnen. Ik heb er zin in, ja. Het gaat allemaal weer voorbij.